In dit pilotonderzoek willen we proberen uit te vinden of we op basis van het geluid van een bruinvis kunnen onderscheiden of we met een kalf of met een volwassen dier te maken hebben. Bruinvissen gebruiken kliks om te jagen en om te communiceren. En die kliks die kunnen wij niet horen, maar die kun je transformeren en dan klinkt het ongeveer zo. Onderzoek heeft aangetoond dat de kliks van volwassen dieren anders zijn dan de kliks van jonge dieren. Dus dat je in de computer kunt zien dat dat een verschillend plaatje geeft. Wat we nu gaan doen is dus samen met Stichting Rugvin gaan we de Oosterschelde op zoek naar bruinvissen met kalfjes. En als we die dan hebben gevonden, dan gaan we proberen het geluid op te nemen met een onderwatermicrofoon. Om zo later te kijken of we dus in die data dat onderscheid kunnen maken. We zijn nu op de Oosterschelde. We hebben vanochtend al wat bruinvisjes gezien en gehoord en opgenomen. En nu liggen we hier even stil op een plek waar ze vaak veel voorkomen. En de hydrofoon hangt erin, dus we zijn nu aan het wachten. En wat maakt de Oosterschelde nou zo speciaal of zo'n goed onderzoeksgebied? Nou ja, specifiek voor de bruinvissen zou ik zeggen. Ja, wat ik zelf altijd zo benoem is dat het eigenlijk een prachtig onderzoeksaquarium is. Er zit een min of meer vaste populatie van 50, 60 bruinvissen. Al jarenlang. En die is gegroeid sinds, niemand weet dat precies, sinds de eeuwwisseling. En we weten inmiddels een aantal hotspots. Het weer, de omstandigheden, die zijn meestal een stuk rustiger dan op de Noordzee. Ja, bepaalde onderzoeken, die zijn makkelijker te volbrengen. En waarom is dit onderzoek interessant voor Stichting Rugvin, Frank? We zijn toch al 10, 12, 13 jaar bezig op de Oosterschelde met onderzoek naar de bruinvis die hier al sinds het begin van deze eeuw leeft. Ja, we leren daar steeds meer over. Maar dat doen we eigenlijk al jaren als één club. Ook wel met anderen. Maar nu is voor het eerst dat we met een echte andere organisatie samenwerken. En dat is ook wel leuk, weer van elkaar leert. Samen een dag het water op. Ja, dat is niet 1 keer geweest, maar 5 keer zelfs. Wij leren daarvan en hopelijk leert de WMR daar ook van.